Goedemiddag mensen. We zijn hier toegekomen aan School H, of School H. Een oud schooltje waar ik nog niet te veel informatie over heb. Omdat we eerlijk gezegd dachten dat dit niet ging lukken. Hè? Ook een brand geweest. Maar ja, we zitten nog maar in één gebouw, hè. Hier zijn meerdere gebouwen. Hè. Dit is precies een huis of zo. Hè? Dat is een kinderkamer hier weer, hè. Je moet dat bij aan papier zien. Ja. Kijk, deze was een badkamer. En hier, dat is zo behangpapier voor een kinderkamer. Ik denk dat we... Ja, dat zal wel zoiets zijn. Ik denk dat we in een andere gebouwen moeten zijn. Denkt je dat? Ja, ik denk zo. Zijn ze van die ruimtescheiders? Ja, brand. Hier is wel wat naar beneden gevallen, precies. Zou dit geweest zijn? Ja, het plafond is hier duidelijk uitgelast geweest. Haha, dat zie ik hier. Kapstokjes. Oh, en dat is de kerk. De kerk, de kelder. Kerk. De kerker. De kerker. Er zit wel veel water in de kelder. Ja, dat is volledig verdiep naar beneden. Ja. Dat is al even. Dat is al even, dat is niet van gisteren of vandaag gebeurd. Deur. Stokkelt. Keukentje. Nog een deur. Toiletten. Hey, kijk, dat is een geheime ruimte. Die muur die draait dat je op een knop drukt. Schijn er eens in? Amai. Dat is diep, hè? Echt, ja? Fuck the system. Ziet dat we niet door de vloer zakken, want dan moeten we zwemmen, hè? Oh, John, kom eens weg. Oh. Kom weg, kom terug, kom terug, kom terug.
Oké, mensen, ik zeg nog juist, zorg dat je niet door de vloer zakt, want dan kunnen we zwemmen en de vloer... En onder is dat water, ik heb de waterfilm kan. Film maar. Niet tegen. Als het dan onder water is, het gewoon los het water. Oh my god. En ik voelde dat dit. Oh my god. Wat een idee ook voor het gelijkvloers niet. Dan is dat hier overal zo. Nee, hier voelt dat precies toch betonachtig aan. Oké, ik voel me hier al niet meer op mijn gemak. Het is al in orde. Hier is die en hier is die en hier zit het. Hier is die. Ja. Het ging er wel nog verder, hè. Ja. Ik weet toch niet dat ik er naartoe wil. Ja, en nou? Oh. Oh. Zou dat hier de speelplaats geweest zijn? Kleintje of zo, denk ik misschien, ja. Was dat daar nog geweest zijn? Huh? Oh, eens eens kijken? Hoort dat ook nog bij de school, denkt u? Ik denk het wel, hè. Ik wil hier wel een klaslokaaltje zien, hè? Hier is in de klas gevallen. Hier, hè. Ja? Dat zie je toch? Ik denk dat dat een bord is, zouden zien. Ah, ja, ja, ja. Het ziet er hier wel niet naar uit alsof dat we hier binnen gaan geraken zonder door glas te moeten kruipen. Er is wel ergens een deur op staan. Deze echt wel schoolgebouw. 3 verdiepingen nog. Prachtig, Het is hier kapot. prachtig. Amai, check die gang. Dat is een freaky gang. Doedoedoe. Doedoedoe. Dan. Hier staat een loodje. Ah, dat was bij ons vroeger in school ook. Ja, dat is denk ik de meeste scholen, denk ik. De leraar moest hem altijd wat groter vullen, hè. Big Boss, ja, allemaal. Oh. King of the castle, I have a chair. Huh. Ja. Ja, ik wist niet dat dat inderdaad. Voor alle info mensen, we zitten dus in Vlaanderen. Vlaanderen, ja. Waar Urbex meestal goed afgesloten wordt. Ah ja. Ah ja. Bord nog. Jammer van een graffiti. Nuts. Oh, dit vind ik wel een prachtig klaslokaaltje. Ik weet niet waarom, maar een school die, als die in decay gaat, vind ik die toch altijd iets prachtiger als gewoon huizen.
Boven? Ja, is goed. Die is nu naar rechts. Dat is een grote koude ruimte. Het is koud in. Ja, hè? Je ziet een kelder onder. Ganja Farm. Is dat er water? Oei. Ja? Exact hetzelfde. Exact hetzelfde. Ja. Kelder zit er dus niet in. Hier niet, hè. Deze van de betonnen vloer die vloeit bij veel hier. Maar is dat hier geen grote zaal? Waar is dat hier beneden? Maar echt een schone school, jongen. Ja. Nog een klaslokaal. Een groot. Dat is achter een tegenval, kijk. Schieprag. Dat was vroeger de refter. Maar wegens het nijpend tekort aan scholen voor jonge koters. Oh, dat is chemielokaal. Nee? Nee, dat is voor één afstuiving. Ah ja, dat is maar een school ook, hè. Dat is geen universiteit, hè. Denkt u niet? Dat zou wel kunnen, hè. Chemielokaal, praktijklokaal. Nee, ja, ik heb wel een beetje strabo, ja. Als dat een lagere school was, misschien voor de kooklessen of zo. Prachtig, prachtig. Maar is goed, hè. Ja. De plafond, daar kunnen we nog iets mee. Ja, maar dat is tegen goed. We breken alles af, alleen de plafond niet. Die laten we hangen. Dat is heel mooi, hè. Amai maat, hoopte je dat? Huh? Je zit hier wel niet eens 2 verdiepingen leger dan, hè, in het water. Het water, hè. Oh, maar ik heb gewoon spelen, maar die is even snel mee gerust. Dat is goed, ga jij het maar eerst. Ja, dank je. Oh, dat is echt een grote school, hè? Ja, er hebben veel leerlingen gezeten. Wat heb je gevonden? Antwerp FC, Young Boys. Dat is de klassenkas, hè. Daar heeft hier de meester op gestaan. Ah ja, daar ligt schoolbord op de grond. Ja, ja. Maar ik wil de klas. En wat is er van achter dan? Weet je? Zijn dat kasten gewoon of wat? Ja, denk het. Is dat nog deur? Dat is zo'n kast die omgedraaid is. Oh ja. Een piepklein lokaaltje erachter. Ja. Nuttig gebruikt, maar niet volledig. Best wel een grote school, want ik zou niet meer weten waar dat we zitten. Hè? Ja, het staat een middenstuk en net zo'n stuk erachter. Een middenstuk. Ja, en waar ligt de straat volgens jou? Nou, ligt de straat. Nou. En geef ze naar het huis gekomen zijn, de autoleter zit. Oké, goed. Tommy, met de weg. We volgen Tommy. Waar de straat ziet het. Oh, deze me wel een beetje aan... hoe heet die andere school nou weer? The Green School. The Green School. En waarom? Ah, omdat hier een beetje green in de school is, hè. Het begint hier al. Als Bora dat krijgt, is Green School 2 werd het. Zoals ik al zei, zitten we hier in Vlaanderen en niet in een of ander Luik of Charleroi, waar dat ze het er niet echt aantrekken.
We zitten hier in een redelijk mooie buurt. Ik snap het echt niet dat dit hier... Waar? Niet meer? Ah. Ah jawel, ik voel ze nog. Ja. Ja, zang dan met een adem. De spinnenweb, hè? Niet de spin, want dat was ik al door mijn venster gesprongen, pijs ik. Ja, alles lijkt hier wel heel erg op elkaar. De hoofdingang. Die zal wel hoger dan eruit komen. Ja, hier ga ik zo een paar mooie foto's trekken. Ah, hier is het al helemaal donker geworden. Wow, yo. The roof is on fire. Maar ja, ik hoop van niemand. Woe. Bakken. The roof of this school. Ja. Oké. Er is niet veel meer te zien buiten deze. Oké, het schoolgebouw hebben we gezien van binnen. Maar we zouden toch graag eens in die toren willen gaan, want ik ben benieuwd wat dat daar te zien is. Ha, hier is geen gang. Allee jongen, we zijn hier er juist gepasseerd. Ach, die toren, er gaat alleen maar in kunnen van in de kelder. Kijk eens. Daarachter? Zit dan iets achter zijn? Want hier is achter. Hier is die toren. Je denkt zo? Ja, denk ik ook. En dat zit goed vast, precies. Ja. Ja, dat is goed. Oké, ja. Waar gaat die zo? Toren wordt precies niks. Wacht, ga eens zien of dat hier toevallig een deur aan de andere kant nog is. Nee. En van op dak kan er ook niet in die toren. Wat zou die toren zijn? Dat is hier toch beter afgesloten dan de rest? Zoiets is aan een zendmast of zo van die gsm. Ja mensen, het is jammer dat we niet in een toren geraakten. Ik denk dat we hier inmiddels alles wel gezien hebben. Ik blijf er toch van versteld staan. Kijk, dat is een hele bedrijvige Vlaamse stad daar. Ik blijf ervan versteld staan dat dit mogelijk is in Vlaanderen, maar kom. De Green School was ook mogelijk, die ligt ook in Vlaanderen. Het is toch altijd iets speciaals met scholen hoor. Alleszins mensen, wij gaan verder naar de volgende locatie en we zien jullie in de volgende film. Tot de volgende jongens.